Is nog wat? Ik viel even naar de draaidroog. Of is het net los? Ja, dan kunnen we wel beginnen, maar dan verraadt het eruit. Hoe droeg is dit nou? Kunnen we bijna los? Bijna. Maar dan krijg ik even een beetje wind eroverheen. We beginnen meestal rond de kerstdagen tot 10 april. Dan moet het eigenlijk gebeurd zijn. En dat is dan voor de vogels? Ja, voor het breedseizoen, ja. En als we een hele min seizoen gaan zetten, maar qua waar, dan komt het erop dat we de laatste dagen kanalen maken. Ik ben in Iris 8 denk ik dat ik, dan kreeg ik een skierke mee van mij. En dan ga ik het knippen met de skieren. En dan knipte ik 8 zulke bosjes in het Ier of zo, of 10. Nou, en dan kwam mijn rijhandelaar, die kocht dat eruit van mij, nou dan ging ik wat verdienen. Dat weer mooi. Ja, dat is daar gewoon wat uitgeroeid en nou ja, hoe gaan we dit? Ja, dat is een beetje, dat zit in de familie. Ja, huiddier, pakendier. Maar wat had zo mij eruit dan? Ja, dat weet ik niet. Dat is een virus waar je mij besmet wezen maar te zeggen ze. Wat ons begin je net doen? Nee? Nee. Waarom niet? Nou, mijn broertjes die zeggen beide van stek maar in de brand die rommel. Dus dit is een heel mooi beroep en de wist nooit wanneer het werk is. Wie weet hem juist nooit wanneer we beginnen kunnen. Nee. Is het vervelend? Of? Ja, dat is wel vervelend. En vooral voor thuis voor ons. Nou, dit is net mooi hoor. Lekker water bij. Een beetje in de natuur bezig. Dat is altijd wel leuk. De vrijheid. Maar ik ken haar al 2 jaar hier. En hij had me eens een keer vregen toen ik nog wat jonger wie. Had ik hem helpen hoe je rijdt. En nou, zo ben ik eigenlijk al jaren bij. Kom op een hulp voor de plakken midden in de natuur zit, maar waar het nog net komt. En ik vind dat had wel wat. En mijn machines werken vind ik mooi. Ja. En mijn Frans? Werk je? Ja, dat is dan wel wat minder. Maar dan kan je me beter vregen als de camera er net bij is. Nee. Frans is al van ons in tredje of zo bij me, dus we weten wel ongeveer wat we onder gaan. Maar ik vind het wel mooi dat ik een beetje afwisseling ga. Dat ik 's winters een beetje in rijdt ben in de natuur en de rest van de tijd dan ben ik wel hoe dimmer is. Dan ga ik van beide wat. Ook denk ik dat we vanmiddag laat binnen, maar die steekt maar een strookje mee. Hè? Maar Maar is het dan clear? nou, misschien pakken we dan nog wel iets hoekje. Tiert begint ik te drinken.